en polariseren, dat is niet, denk ik, het wel aan u besteed. Hoe zou je dat aanpakken? Hoe kunnen we dat aanpakken? Wel, je moet weten, goeie Mustafa, wat is de politiek? Hè? De politiek is voor mij een middel. Hè? Een middel om een hogerhand doel te bereiken. De politiek is niet op zich een doel op zich. Hè? Het is niet, ik wil morgen schepen of burgemeester of minister worden. Het doel is... Dat is dat eigen belang, hè? Dat is dat eigen belang. Nee, het is een middel. Hè? Een middel om de samenleving te verbeteren, om meerwaarde te betekenen voor de samenleving. Maar inderdaad, als ik soms politici hoor, dan is het helemaal niet fijn niet meer om politieker te zijn. Als mijn inbreng alleen maar is om ervoor te zorgen dat ik meer verdeeldheid ga realiseren, hoe meer verdeeldheid, hoe meer ik mensen bang ga maken, hoe meer kans dat die op mij gaan stemmen. En wel, ik ga er geen 3 seconden over nadenken. Dat is een dag waar ik zeg, ik stop ermee. Want dat is niet de politiek. Dat mag niet de politiek zijn. De politiek moet zijn, oké, hoe kan ik ervoor zorgen om die ideale wereld, die wereld waar je kan zijn, waar gelijke kansen zijn, waar je kan zijn wie je bent, onbevangen, onbevreesd. En je moet niet elke dag een chameleon gaan uithangen en op elke fase een andere kleur om mee te gaan en mee te passen. Ja, ik denk als ik de kans ooit zou kunnen krijgen om wat ik probeer te betekenen in Hasselt, dat kan betekenen op Vlaanderen of voor België, ja, dan zal dat vooral inzetten hoe dat ik de samenleving bijeen kan brengen. Uiteindelijk, wij moeten samenleven, wij moeten samenwonen, we gaan moeten samenwerken. En of dat we dat nu willen of niet, maar we gaan dat moeten doen. Wij moeten samenwerken. Dus laten we kijken hoe dat we dat op een zo goed mogelijke manier kunnen doen, waar dat respect, vertrouwen daar zeker aanwezig is. En gaan polariseren of gaan haatzaaien, gewoon om stemmenbelangen, om ervoor te zorgen dat ik ga inwerken op de emotie van de mensen. Hè. Ja, ik zou dat nooit niet kunnen. Ik krijg het nu voor mij, ik krijg het al moeilijk als ik er al begin over te hebben. Gelukkig. Ja, maar dat is ook zo. Ik denk niet dat dat de reden mag zijn. En helaas, als je vandaag kijkt hoe de politiek bedreven wordt, daar word je niet gelukkig van. Ik in elk geval niet. Als ik zie met welk... Vandaag is tot een jaar of... Dat is ook heel snel geëvolueerd. Tot een jaar of 6 geleden, 5, 6 geleden was het brengen van valse nieuws of onjuiste nieuws. Ja, dat was not done. Vandaag is het brengen van incorrecte informatie of onjuiste nieuws. Ja, dat wordt gecategoriseerd onder, ja, dat is fake nieuws. We gaan naar het volgende. Nee, we gaan niet naar het volgende. Dit kan niet. Als je, zeker als politicus, een vooraanstaand persoon, dat moet gaan over realiteit, over feiten. Fact moet correct zijn. En dan daar hoop ik ook dat de media daar veel meer het voortouw neemt en niet zomaar een forum geeft aan eender wie om te vertellen. Je gaat niet de eerste beste randdebiel vinden die iets te vertellen heeft en oké, goed, dat is die gemeenschap. Nee. Ik denk dat je daar heel zorgvuldig in moet zijn. En politiek moet daar ook het voortouw en het voorbeeld in geven. En de insteek moet zijn, en is toch mijn insteek heel duidelijk, is zorgen, hoe kunnen we ervoor zorgen dat we erop vooruit gaan? Hoe kunnen we zorgen dat we zekerheid geven aan iedereen? Zekerheid dat uw kinderen, mijn kinderen, een goede toekomst, een goede schoolomgeving, een goede opvoeding, zorgen dat je eerlijke kansen krijgt op de arbeidsmarkt. Hoe kunnen we daarvoor zorgen? Want daar wil ik even op terugkomen, want uiteindelijk dat klopt. Hè? Dus, als je ziet, ik ga ook even terugkomen over die media. Dus die media bepaalt natuurlijk ook wat er allemaal op de agenda komt, de actua, noem maar op en zo. Maar soms hebben we het niet meer door. Wie heeft nu de leiding? Zijn dat de politiekers of is dat de media? Want uiteindelijk, de problemen die soms worden aangehaald, zijn niet de problemen waar de bevolking echt mee te maken heeft. Als je ziet, op heel Vlaanderen, België, hebben we ongeveer tussen de 9% dus mensen van allochtone origine. Ja? Ja. Als je ziet de problemen die worden aangehaald van die groep, dat is bijna 90% van de problemen die we alle dagen horen, ofwel heeft dat te linken met allochtonen, ofwel heeft dat met migratie. Terwijl tegelijkertijd, als we zien, dus, ik ben een beetje arbeidsmarktspecialist, dus als we zien dus, in een hoogconjunctuur zoals nu, zijn er nog altijd bijna 40% allochtonen die in de werkloosheid zitten. We hebben een hele grote uitstroom van jongeren zonder diploma. Er is nog altijd veel te veel discriminatie op die woningmarkt bijvoorbeeld. Absoluut, nog altijd onze jongeren worden uitgesloten in de ontspanningswereld. Bijvoorbeeld naar discotheeks, naar cafés, noem maar op. Dus die worden geweerd op veel plaatsen.
Wat kunnen we aan deze problemen doen? Want ik heb begrepen, als je iemand wilt integreren in een samenleving, of dat nu een allochtoon of autochtoon is, want een allochtoon of een autochtoon kan zich wel aan de rand van de maatschappij bevinden, dan denk je bijvoorbeeld sport, dan denk je bijvoorbeeld aan werk, dan denk je aan een goed diploma hebben, dat je kansen die je krijgt, dat je die ook kunt pakken, omdat je bepaalde competenties en vaardigheden hebt. Ja. Maar hoe kunnen we dat veranderen? Want deze discours gaat al 50 jaar mee. Hè? Dus dezelfde problemen die we 50 jaar geleden hadden, hebben we nu nog altijd. Ja. En politiekers zijn daar precies niet in geslaagd geweest om toch, ondanks hoogconjunctuur zoals we dat nu hebben, om daar wel een voordeel uit te halen. Want je weet, we zitten met een heel grote vergrijzing van de bevolking. Demografisch is Vlaanderen heel snel aan het vergrijzen, maar de rest van Europa ook. Ja. En toch, werkgevers opteren nog altijd voor mensen van buiten Vlaanderen dan voor degenen die hier tweede, derde, vierde generatie geboren zijn. Ja. Hoe ziet jij dat? Wel, ja... Concreet, hè? Nee, maar heel concreet. Ik denk dat je daar de opsomming dat je nu juist geeft, dat heel correct is. Hè. Ik ga dat zeker niet tegenspreken. Hè. Er zijn een aantal dingen die je opgemerkt hebt. Hè. Inderdaad, je hebt de media vandaag die een belangrijke rol speelt. Hè. De media, sociale media, de bagger, de sociale media. Ja, ik denk, waar nog meer dat angstgevoel, dat polariserend gebeuren, er is... het is zo ver, maar ik denk dat velen zoals mij die reflex hebben. Als iets heel erg gebeurt, is mijn eerste... Ik hoop niet dat dat een moslim is. Ik hoop niet dat dat een Marokkaan is. Ik hoop niet dat dat een Turk is. Want zodra dat is, dan is de focus nog alleen maar op zijn afkomst en niet op de misdaad of op de feit die er gepleegd is. En daar zou de media ook die rol moeten opnemen. Het is niet belangrijk wie of wat gedaan heeft. Het is wat gedaan is, dat niet kan. Hè. En ik denk dat we daar die tijd moet komen dat die afkomst, dat we dat toch eens mogen opzij zetten en meer kijken naar de persoon, maar ook kijken naar de feiten, naar de maatschappij. Dat is eigenlijk al belangrijk. Objectievere nieuwsgeving. Hè. Ik kan daar heel wat dingen over voorbeelden geven waar ik vind dat de media toch dat objectiever nieuws. Hè. En ik vind ook, dingen die niet goed gaan, moet je benoemen. Hè. Dat is geen probleem. Hè. Benoem ze. Maar zeg ook hoe je dat ze gaat oplossen. En niet gewoon van, oké, het is de schuld van die, het is de schuld van... Je kunt dat blijven schuld. Hè. Op een bepaald moment houdt dat op. Dus ik denk, in plaats van alleen de schuld op iemand te vinden, als het niet van de arbeiders is, of van die groep, of van die... Dan, ik denk dat het heel belangrijk is als politieker en de media, dat je mee ook de oorzaak opzoekt. Hè. Wat is de oorzaak? Hoe komt het? Enzovoort. 2, uw opsomming over het feit, het ongelijkheid behandeld, het niet gelijk behandeld worden, hè, op scholen, op de arbeidsmarkt. En je ziet dat ook. Hè. Vandaag de dag, en ja, misschien dat ik daar straks misschien wat meer over vertel, maar ik ben schepen van onderwijs. Hè. Ja, ik verdiep mij nu daar wat dieper, hè, en ik probeer het te bekijken. Maar je ziet vandaag toch heel duidelijke trends. En trends waar we niet echt trots op kunnen zijn als beleidsmakers. Hè. We gaan naar segregatie van scholen. Hè. Ik denk niet dat iemand daarom vraagt, hoe komt het dat het zover is dat je 2 scholen naast elkaar hebt, de ene concentratieschool en de andere witte school. Kan niet, ondenkbaar. Daar moet je als beleid daarop inzetten. Want uiteindelijk moet je ook gaan samenwerken. Hè. Na het school is ook gaan samenwerken. Nu, maar ik denk, de bottom line van heel dit gebeuren is het verzekeren van arbeid. Hè. Ik denk, wil je een samenleving hebben waar iedereen een meerwaarde kan betekenen ook over de samenleving, moet je zorgen dat er ook geen armoede is. Hè. Zorgen, want armoede leidt ook veel tot schooluitval, leidt ook tot heel wat feiten die we niet willen. Dus ik denk dat het heel belangrijk is dat armoede wordt aangepakt. Bijna elke stad of gemeente stijgt de armoedegrens, elk jaar na jaar. En dat is ontoelaatbaar. We moeten daar met z'n allen de schouders onder zetten om die armoede daar aan te pakken. Nu, iedereen heeft daar een belangrijke rol in te vervullen. Ik denk, ook als ouders, vind ik, hebben een belangrijke rol te vervullen. Als het gaat over school, die een schooluitval, wat hij ook aan, die is angstaanjagend, hè. En ja, we zitten met cijfers 30% en meer schooluitval. Dat is voor de samenleving is dat een schade die wordt berokkend, die je bijna onherstelbaar begint te worden. Dus je moet daar echt duidelijk gaan op inzetten. Natuurlijk is er geen één wondermiddel of wonderpil waarmee dat je alle problemen oplost. Hè. Het vraagt heel wat in heel uw beleid, transversaal over heel uw beleid, vraagt dat de juiste insteek om ervoor te zorgen dat die schooluitval
minder is. Hè. Ik denk dat Vlaanderen bijna de kampioen is van Europa qua schooluitval bij allochtonen. Allee, ik zeg, het probleem ligt niet bij de school of bij die allochtonen of bij die... Maar het is wel een duidelijk problematiek. En wat ik mis, daar ligt vandaag niemand wakker van. Hè. Dat is wat mij stoort vandaag aan de politiek. Dat is een belangrijke waarschuwen vandaag aan een item waar we moeten naar kijken. Zorgen dat die 30% een meerwaarde, een return zijn voor de samenleving. Dat die mee bijdragen aan de samenleving. Ja, maar hoe pakken we dat aan? Want uiteindelijk, dat klopt, hè? Want we hypothekeren onze eigen samenleving. Ja. Want straks moeten we dokters gaan invoeren van een ander land. We gaan ingenieurs moeten gaan zoeken. We gaan verplegers moeten... Dat doen we nu al, weet je. Ja. Dus er zijn heel wat dingen waar we dus knappe beroepen die we niet meer kunnen opgevuld krijgen. Maar als ik bijvoorbeeld naar de scholen kijk, zijn er rolmodellen? Als we kijken naar de werkgevers, die halen nog altijd de neus naar boven voor bepaalde doelgroepen. Ja, dat is waar. Dan heb ik het niet alleen over allochtonen, dan hebben we het over de 50-plussers, we hebben het over medisch beperkten. Dus er zijn te veel mensen die nog altijd aan de zijlijn zitten. Dan denk ik van, als politiek hebben we daar nog altijd geen oplossing voor, want we hebben uiteindelijk al van alles geprobeerd. We hebben diversiteitsplannen gedaan, we hebben gesubsidieerd, we hebben van alles en nog wat gedaan. Ja. Het ACV had ooit, ik ga dat eens even bij u aftoetsen. Het ACV heeft ooit geopteerd voor quota's. Maar dan quota's gebaseerd op de samenstelling van een gemeente. Stel bijvoorbeeld, ik heb een gemeente en daar wonen bijvoorbeeld 10% mensen met een medische beperking en 10% 55-plussers. Dan moet dat terug te vinden zijn op je arbeidsmarkt. Dus uw werkgevers in de omtrek, dus, en dat noemen ze slimme quota's, zou terug moeten gevonden worden. Want uiteindelijk, wij weten, dus, en er zijn heel veel arbeidsspecialisten die zeggen van, als we geen zet eraan gaan geven, dan gaat het dus ook nooit veranderen. Ooit waren er ook te weinig vrouwen op de politieke lijsten. We hebben een quota opgezet. Nu momenteel zijn die dus vertegenwoordigd. Natuurlijk nog altijd ondervertegenwoordigd. Maar we hebben vrouwen met kwaliteit. Hè? Dus die vrouwen staan daar niet op positieve discriminatie, maar die staan er wel. Dan denk ik van, stel dat jij het voor het zeggen hebt. Zou jij dan quota's een goed idee vinden? Of zeg je nee, laat die werkgevers, die zijn nog altijd vrij om te kiezen wie ze willen. Maar dan met alle nadelen, want uiteindelijk... Je kunt geen rolmodellen hebben. Allee, je hebt geen rolmodellen, want je jongeren gaan van school af, want die zijn hun broers en hun zussen geen werk hebben. Waarom zouden die hun school afmaken? Ja. Hoe komt het dat er nog altijd geen leerkrachten voor de klas staan, of te weinig leerkrachten van kleur? Ja. Hoe komt het dat er zo'n grote gekleurde armoede is? Hè? Dus dat hangt eigenlijk allemaal aan elkaar vast. Wat vind je van quota's? Wel, ik denk dat quota's of streefcijfers dat aan een middel is, maar zoals andere middelen er ook kunnen zijn. Het gaat uiteindelijk over het doel. Hè? Waar willen we naartoe? Waarom moeten we dat doen? Waarom moet er hier een dringende bijsturing zijn? Nu, het is inderdaad zo, vandaag de dag, ik ken de cijfers wel van Hasselt, een beetje van Limburg, maar de realiteit is wat dat is. De realiteit kun je niet naast kijken. Vandaag, de reflectie van de kleur op straat is niet vertegenwoordigd, nergens bijna niet. Hè? Klopt. Nergens is de kleur van de straat vertegenwoordigd. Niet alleen in het onderwijs, niet bij politie, niet bij brandweer, niet bij de overheden. En ik kan zo de opleiding, die reflectie is er niet. Er is een oververtegenwoordiging in bepaalde domeinen, maar die reflectie van de straat. En dan moet de politiek zich vast gaan realiseren. Hoe komt dat? Hoe komt dat niet gereflecteerd wordt? Waarom is die reflectie van die kleur in de straat niet in over? En dan begint, oké, goed... Wij voldoen wel aan quota's, dan begint het verhaal. Maar dan beginnen er bepaalde lijsten en alle lijsten bij elkaar, omdat dat onpopulair is. Hè. Ik denk, als we het echt menen met een goede samenleving, moet je ervoor zorgen dat die kleur van de straat vertegenwoordigd is, waar dan ook in elke instantie. Ook in de politiek is dat veel te weinig. En dat doel moet je voor beogen. Als je zegt, oké, streefcijfer is voor mij een middel, maar ook zorgen dat die uitstroom uit het onderwijs terugneemt, dat die watervalsysteem dat vandaag de dag bestaat in het onderwijs, dat we daar een oplossing vinden. En alsjeblieft, kom niet met het argument, politiek, maar het is de taal die ze niet kennen. Dat is een dat is de derde, vierde generatie en we hebben nog altijd hetzelfde probleem. En je ziet dat vandaag de dag, als ik kijk naar mijn eigen stad, ik durf er hardop te zeggen, waar de kleur wel vertegenwoordigd is van de straat, is in het recyclagepark. Daar is de kleur wel vertegenwoordigd. Voor de rest is het bijna zo goed als wit. Bij de provincie zo goed als wit. En hoe komt, en gaan we niet zeggen, ja, maar er studeren niet af. Dat is ook niet juist, pertinent niet juist. Er zijn heel wat allochtonen die ik ken, die een mooi diploma hebben, die er hard voor gevochten hebben, maar die helaas
niet op de arbeidsmarkt geraken. Nog sterker nog. Als ik mijn groep ken, ik kan even voor Assel spreken, maar heel wat rolmodellen, een aantal waren trouwens aanwezig op de beroependag. Ja. Maar de realiteit is dat die jongeren die wel gestudeerd hebben, er is geen ene die in Limburg werkt. Als ze werkt, dan is het in Brussel of Wallonië. Paar die kennen in Antwerpen. Maar hoe komt het dat er een uitvlucht is vanuit dat er geen kansen? Is het een kwestie van kansen geven of kansen grijpen? In alle eerlijkheid, ik denk dat we ons ogen niet moeten sluiten. Er is een bepaalde uitsluiting binnen de arbeidsmarkt. Die is duidelijk die is daar aanwezig. Er zijn een aantal concrete voorstellen, zoals de streefcijfers inzetten, is bijvoorbeeld ook praktijktesten uitvoeren. Dat is ook een heel... Je weet, dus bij het kabinet van Chris Peters zijn tot nu toe bijna, denk ik, 2 of 3 dossiers binnengekomen, want er is een technische, administratieve regeling die nog moet getroffen worden, want de bevoegde diensten die mogen niet zomaar praktijktesten gaan afleggen. Dus eigenlijk is dat met veel getromgeroffel aangekondigd. Maar daar is dus niks van waar. Hè? Dus daar komt dus niks van. En je moet zo denken, elk jaar dat we iemand aan de zijkant houden. Ik zie politieker als een trainer. Hè? Een trainer moet zorgen dat hij een goede ploeg heeft. En dat hij zijn competenties en vaardigheden van zijn spelers zo goed mogelijk uitspeelt. De juiste man of de juiste vrouw op de juiste plaats. Ja. Weet je, en dan zit je volop als samenleving je kwaliteiten aan het benutten. Ja. Maar momenteel wordt dat niet gedaan. Momenteel worden sommige mensen gewoon op de reservebank gezet. En we weten zelfs nog niet de competenties en vaardigheden van die gasten. Waardoor dat we eigenlijk in een sneeuwbaleffect komen. Want uiteindelijk die uitstroom van niet gekwalificeerde jongeren, dat heeft gewoon te maken van verschillende aspecten. Niet alleen dat hun broers en zussen niet aan het werken zijn, maar ook, kijk eens in welke wijken dat die wonen. Ja. Dus dan vraag ik me af van, want ik weet, je bent een politicus met de hart op de eerste plaats en je wilt dingen veranderen. Ja. Welke suggesties zou je bijvoorbeeld aan onze ministers kunnen geven die momenteel, wat zou je kunnen zeggen van, kijk luister, dat hadden jullie wat beter anders aangepakt, want dit is gewoon naar de vernietiging gegaan. Hè? Ja, maar dat is ook zo. We zien, ik zie daar absoluut de ernst van in. En je kan ook als politiek, en dat is helaas wat ik vandaag zie, met het politiek gebeuren, het angst aanjagen, mensen bezorgd. En eigenlijk het probleem onder de mat schuiven. Dus als je je deur open doet, die onder de mat, maar onder die mat, dat geraakt vol. En op een bepaald moment lukt dat niet meer. En de vraag is van, hoe lang gaat je dat nog onder de mat blijven schuiven? Dit werkt niet. De multiculturele samenleving is mislukt. Laat dat duidelijk zijn. Is duidelijk mislukt. En begin niet over het Limburg-gevoel en dat de Limburgers warmhartelijker zijn. Nee, als ik zie, de samenleving vandaag de dag is de samenleving zoals we het voor ogen hebben, waar iedereen met rechten en plichten en met kansen geven en kansen grijpen is mislukt. En dat heeft heel wat redenen. En ik denk, willen we dat terug op de plooi krijgen, moet er ernstig naar dat probleem gekeken worden. En dat begint al met onderwijs. En zorg dat onderwijs, en een aantal suggesties die ik al zo meteen mee kan geven, zorg dat het kleuteronderwijs, in plaats van het leerplicht vanaf 6 jaar naar 2,5 jaar, dat daar naar de kleuterschool, dat daarmee geparticipeerd wordt. Zorg voor verkleuring in het onderwijs. Daar zit... En of de leerkracht maakt niet uit hoe die leerkracht eruit ziet, of wat ze aan heeft, of wat hij aan heeft. Zolang dat die kwaliteit er ook is, werk daaraan. Zorg dat daar opleidingen komen. Zorg, in plaats van een imamopleiding in Leuven te gaan organiseren, zorg dat er mensen die hier geboren, getogen zijn, die perfecte taal spreken, mee gestimuleerd en mee in het onderwijs worden gezet. Waarmee dat het niveau weer terug optrekt. Zorg ervoor dat die segregatie die in de scholen aanwezig is, we zien dat, ik ben schepen van onder, ik zie dat de segregatie aan het toenemen. Zorg dat dat tegengehouden wordt. Dat je daar de kinderen met elkaar leert spelen, leert werken, samen leert leren. Want later gaan ze moeten samenwerken. Zorg ervoor dat het secundair onderwijs, dat je niet al op 12 jaar al in welke richting ook al moet geduwd worden, dat je daar langer de tijd krijgt. Maar zorg er ook voor, en dat vind ik ook wel een essentiële goeie staf, zorg ook dat de ouders geresponsabiliseerd worden. Ouders, als je een kind ter wereld brengt, moet je ook de verantwoordelijkheid van dat kind op u nemen. En zorgen dat je daar ook instrumenten creëert, dat je kind mee opvolgt. Ik vind dat ook een heel belangrijke. Dat is alleen al het onderwijs. Binnen het arbeidsmarkt, zorg dat daar, zoals ik zei, dat die uitsluiting die er daadwerkelijk is, in de woningmarkt, arbeidsmarkt,
Dat zijn dingen waar ik mee als scheep, dat zijn de mindere zaken die ik bijna wekelijks moet tegenkomen, helaas, waar dat je zegt van kijk, dit kan hier niet. Jongeren met talenten, gebruik hun talenten, kijk minder naar de achternaam of voornaam. Maar daar moet je gaan op inzetten, de arbeidsmarkt openen en geef die mensen kansen. Maar ik zeg ook anderzijds, kans moet je ook grijpen. Sowieso, ja. Ik ben ook voorstander van, je kan niet als jongere, oké, goed, ik ga nu op de kap van de samenleving wonen. Nee, dat moet je ook bestrijden. Jongeren moeten geactiveerd worden. Bijvoorbeeld het project daar van u met Score Your Goal. Dat zijn dingen die je moet gaan op inzetten. Zorgen dat je geactiveerd geraakt. Zorgen dat je niet met rust gelaten wordt. Dat je daar... Meer bijdraagt aan de samenleving. Ja, en niet iedereen moet ingenieur, dokter en architect worden. We hebben loodgieters nodig, we hebben elektriciëns nodig, we hebben goede schrijnwerkers nodig. Maar zorg dat je een diploma hebt. Zorg ook alleen naar je ouders, dat je kinderen een diploma hebben. Maar je moet dan ook het probleem erkennen. Maar als je vandaag zegt, nee, wij zien het probleem niet in, want wij zitten nu aan de toetsen en wij drukken op de toetsen die... Nee. Of ze zitten in de slachtofferrol. Het gaat echt niet voor mij om en ik meen dat ook, het gaat mij niet wie gelijk heeft, wie slachtoffer of wie dader is, mij gaat het over de samenleving. Wij moeten komen tot een samenleving waar iedereen gelijke kansen krijgt. En degene die de kansen niet grijpt, dan zeg ik, oké, voor je eigen rekening, en daar moet je dan maar niet op de kap van de samenleving gaan wonen. Op dat gebied ben ik wel keihard. Ik vind dat je niet de bepaalde groep mensen, wie dan ook, moet blijven pamperen. Nee. Op een bepaald moment is ook het geduld. Ik vind iedereen krijgt een tweede en derde kans, maar daar houdt het dan ook wel op. Dus ik vind als beleid, en zeker Vlaanderen en federaal, het echt menen, dan moet je inzetten dat die verloren talenten terug op de arbeidsmarkt komen. Zodanig dat mijn pensioen en ook verzekerd wordt. Want we streven daar die zekerheid die we allemaal willen. Zorgen dat zoveel mogelijk mensen geactiveerd worden. En je moet het gewoon menen. Daar gaat het over. En stoppen met mensen tegenover elkaar op te jagen. Wat een aantal, en hier in Genk, en bij uitstek, bepaalde mensen hier... Dat heeft geen meerwaarde. En als ik u blijf hameren van het zijn slechten, het zijn dit, en dat veralgemenen, want als je veralgemeent, dan gooi je ook talenten die mee in dat bad dat je niet wilt. Iedereen wordt met de badwater. Maar ik denk, mensen die kansen krijgen en de kansen niet aanpakken, goed, daar moet je dan als maatschappij ook niet voor opdraaien, in mijn inziens. Habib, ik hoor dat er wel bepaalde dingen nu voorgekomen zijn wat ook uw bevoegdheid zijn. Hè? Ja. Ik heb al onderwijs gehoord. Dus je bent bevoegd voor onderwijs en... In totaal 6 departementen waar ik in Hasselt voor bevoegd ben. Ik ben bevoegd voor onderwijs, voor sport, alles wat met jeugd te maken heeft in Hasselt, alles wat te maken heeft met gezinsondersteuning, dat is een hele lijst. Ik ben ook bevoegd voor evenementen, en dat is bijvoorbeeld mooi de integratie van evenementen. Ik heb meegedaan aan carnaval, ik heb een aantal evenementen en dat moet kunnen. En daar zie je dan ook weer van, maar jij doet dat, dat is fantastisch. Nee, het moet juist kunnen. En dat is elkaar accepteren, respecteren voor hetgeen dat je doet. En tot slot ben ik ook de schepen van bibliotheken. Dus dat is een waslijst van bevoegdheden. Eerlijkheidshalve, als ik zou beginnen elke dag om 2 uur in de middag, dan kom ik aan mijn 8 uren toe per dag. Mooi, ja. Dus dat vraagt wel wat engagement. Maar goed, alhamdulillah, daarvoor was ik verantwoordelijk, ook in het vorige college, voor mobiliteit, een paar keren. Maar nu is het, de grote blokken zijn toch het onderwijs. Kinderopvang ben ik juist vergeten ook. Ja, mooi. Dus het zijn allemaal zo zachtere, maar een mooie combinatie met onderwijs, met sport, jeugd, kan je echt dingen... realiseren, kan je die jongeren waar ik eigenlijk het hart van vol heb. Dus ik heb daar echt mijn hart die ernaar bonkt om mooie dingen te kunnen doen voor iedereen, voor elke Hasselaar. Maar ook de maatschappelijk kwetsbaren moeten we zorgen dat die ook de kansen krijgen die nodig is om die meerwaarde te kunnen betekenen in de samenleving. Oh, mooi, echt veel op u. Echt waar. Maar echt veel op u. Ja, dank u wel voor dit antwoord al. Ja, we gaan nu dadelijk nog eens over.